Weet je wat de pompje doet, Erik? Ja, zuigen. Nee, maar je mag er even aan zuigen. Dat is helemaal ingebouwd in mijn koelkast. Ik zet hem aan en hij bromde, maar hij koelt alleen niet. Ben jij ook eentje van lenen en nooit meer terugbrengen? Zo kom je ongeveer aan je gereedschap. Kijk, een beetje te roken, nou wordt een beetje heet, even een beetje koelen. Je hebt echt een dikke boot. Ja, dat jij een dikke boot had, maar... Zorg altijd dat die kabels net zo lang zijn, hè, van de doorlus. Hoe komt het dat wij elke 3 jaar een nieuw pakket accu's zitten? Die laat ze gewoon 6 maanden 100% staan. En dat is heel slecht voor die accu's. Ja, dan komt de diesel nu. Ik zie hem stromen. Die diesel stromen? Picobello BV, hè? Die ken je toch? Ja. Goedemiddag. Nou, we zijn 2 weken verder. Ik ben even op vakantie geweest. Een beetje bruin geworden. Ja, we kregen klusverbod voor 2 weken. Dus we hebben toch wel wat gedaan. Nee, maar je hebt een heel pakket binnen, hè? En dan heb je hier een uitlaatje. Ja, die Uitlaat. Uitlaat, die moet door de romp heen dadelijk. Oké. Nou, daar ligt al de uitlaatslang en daar gaat hij straks ergens naar buiten. Ik kan beter gelijk doen. Want kijk eens naar buiten het weer. Ja. Het is nu nog lekker buiten. Hij wacht tot de regen. Daarom zei ik ook tegen jou, ik heb het jou ook. Ik denk nou het zonnetje schijnt, laten we dat maar eerst even doen. Maar ik heb een trui weer, dus dat is fijn. Ja, ik heb je trui gebracht, die had je weer laten leggen. Ja, dan gaat hij na vakantie. Maar 2 weken wat is dat, 50 of zo? Nee, 52. 52. En een boord 52 heb ik ook. En je hebt hier een hele borenset, zie ik. Ja. Dus dan gaan we even rammelen. Laten we dat eerst maar even doen. Ja, goed idee. Geïsoleerde Ja? wand ook nog niet. Want ik heb een hele goede boorder meegenomen. Boorder? Ja, boorden zegt goed. Nog iets geïsoleerde wand ook? Nee. Nee joh, ik heb gewoon stalen wond. Maar ik denk... Bij mij zit er zo'n pak isolatie tegen. Ja, Dan moet je eerst 2 keer boren moet je bij mij. Nee. Maar je moet eerst isolatie Ik dacht doorboren eerst maar van- uit. Ja. En dan... Van binnen naar buiten. En Ja. als een gaatje erop zit, dan ga je van buiten. Ja, Ja, precies. dat kan je wel doen. Ja, want anders dan duw je gelijk de lak Maar eraf. met een dun boordje wil je even die Ja, even van buiten naar Centerboord binnen. naar buiten Ja. en dan omdraaien. Ja. Ja, ik snap wat jij bedoelt. Ja. Dan weet je tenminste waar je, Snap je, Fred? dat je niet in de spant uit kunt. Oh, jij hebt helemaal geen isolatie op die boot, joh. Nee joh, ik heb Nee, gewoon Maar je helemaal is niks. helemaal geïsoleerd. Nee, joh. Ja, maar jij hebt een hele dure boot. Oh ja, dat is Je hebt een echte valk, jij. Ik heb een echte gortkruiser. Ja, Ja, echt. ik zijn er geen een meer van. Ken je- En een gordkruiser, die kan jij wel een gordkruiseren. Nou, we gaan even boren. Nou, hier hebben we een boord. Ja, dat klopt, die heb ik ook. Doorzichtige, ja. Even je mond houden, Fred. Want die heb ik wel even filmen. Nou, hier hebben we een boordje. 52. En dan gaan we eerst... Dan hebben we een mooie stickertje gaan we daar plakken. Oh, die ga je Er erop zitten ook plakken. gaatjes op en dan weet je ook precies wat boven bent. Moet. Open. Ja, boven, beneden. Oké. Ja. Dan gaan we dat doen. Maar eerst even een gaatje van hier naar de andere kant. Ja, precies. En dan deze doen we buiten naar binnen. Ja. Oké. Waar moet die in komen? Nou, het nadeel is dat Oh, je hebt gewoon... Oké. ik heb gewoon staal mooi. en ik wil hem zoveel mogelijk die kant op hebben. Want anders zit je hier bij je deur. Ja, daar hebben ze mijn generator al onder gezet. Die Ja? zit precies onder de deur. Dus als je in de zomer zit te bakplaten, Oké. dan komt zo de walm naar binnen. Heerlijk. Ja. Nou, Fred, niet zo lullen, we gaan nu boren, hè? Oh ja, ga boren. We zijn nog mooi weer. Niet lullen, maar boren. Ja, je zit wel de hele tijd vol te lullen hier zo. Ja, maar Fred is wel expert in de tijd voor lullen. Dus dat, En we zitten te wachten op de regen. Vind je dat wij zo'n regenpijp erop hadden? Dus ik heb niet voor niks gekocht. Nou, Victor gaat, hoog mogelijk pakken. Victor gaat boren hier. Ja, nou, mooi. Nou, dan krijg je goed bij om te boren. Nou, een beetje olie erop. Een beetje te roken, nou wordt een beetje heet. Even een beetje koelen. Anders verbrandt hij je boor. Ja, Dan gaan we niet te hard roken, nee. zo, een flinke dikke boot. Je hebt echt een dikke boot. Ja, dat jij een dikke boot had. Maar, Is het een oude ijsbreker geweest? Hij heeft echt een dikke boot. hij is ook al 50 jaar oud, hè?
Toen hadden we nog kwaliteit. Hij stopt zelf. Ja, dan is hij Ja, accu leeg. accu is leeg. Ja, dan stopt hij. Jeetje, hebben we hem niet van tevoren Ja, dan moet opgeladen? je 2 uur laaien ongeveer. Ik heb er wel een accu, denk ik. Ja, nog een lege. nog een lege accu. Ik heb er ook nog thuis. Ik heb er thuis nog 2 leggen. 2 volle. Maar is opgeladen. 18 volt. Wel voorbereid hoor, die Victor. Ja, waar heb ik nou die accu gelaten? Thuis denk ik. Tjoe. Bij de bus. Even een man iets veen op en neer. In de auto? In de auto. Ja, in de auto. Die is daar Nee, voor joh. 2 uur onderweg. Heb je een lader hier? Ook niet. Ja, maar ze hebben er wijntje in de havenloods. Dat is in de havenloods. Een accu of een lader? Nee, een accu hebben ze. Ook een lege. In de havenloods leggen ze alles leeg, denk ik. Maar hij was er nog niet iedereen dan? Nee, bijna bijna. denk ik ook niet. Bijna. Kan hier Nee, hij moet nog wel een. Ik kom ook altijd bijna klaar. Bijna. Je doet het ook bijna elke avond. Komt er wel even stof uit bij jou zeker? Doe je het ook elke avond bijna? Ja, bijna. Ja. Nee hoor, hij gaat er vandoor. Doei. Nou, Victor is even een accu'tje halen, maar we hebben hem er al doorheen zitten. Hè? Kijk, het gat zit er al in. Mooi hè? Ja, mooi. Maar ik wil toch 3 gaatjes boren. Dus, Hij zit er al in. nou, dan kan ik weer naar huis. Ja. Je kan hem er ook insteken en dan die even erin prikken. Hij wil het malletje erop plakken. Of deze erin houden en hier eventjes... Ja, ik ken ook. Malletje plakken toch? Weet je zeker terecht Ja, zit. dat is mal. Malletje plakken. Nou, Victor gaat even een malletje plakken. Heb je plaksel bij je dan? Nou, ik Het plakt uit zichzelf. Oh kijk, dat plakt zelf. Zelf plakkend, maar dat is handig. Ja. Zo krijgen we hem nooit meer op. Moet je even een gat erin boren eigenlijk in dat Ja, papiertje. dan gaan we hem anders doen. Gaan we anders Maar we doen. eerst moeten opplakken en toen moeten boren. Oh, vandaar. Daarom zit een malletje Er erbij. zit ook een kruisje op, kijk. Hey, Hij waar je zit wil niet helemaal boren. recht hier, hè? Ja, past erin. Oké, geef hem eens. Ja, ik heb hem al gepast. Hij Ja, past maar er. ik moet Nee, toch even weten waar ik het gaatje moet boren. Oh. Hoppa. dan moet je alle 3 nog een beetje iets ruimer maken dan. Kan. Even een beetje... De schroefje zit echt heel krap. Het gaatje niet vinden. Nee, gaatjes zoeken met een rubbertje. Het is altijd minder met een rubbertje. Ja, je moet ze eerst alle 3 door het rubbertje heen doen, denk ik. Victor, even helemaal eruit. Ja. Dat is 1. Twee. Doe jij? Ja, krijg. Ja, dat ken Ah, ik. Ja, kijk. dat ken een grote kruis. Deze. Ja, ik zocht een losse schroevendraaier, maar je hebt het met een... Ja, dan kan je hem lekker heen en weer Ja, dat halen. gaat goed. Hij heeft geld, maar hij heeft ook nog spullen, Fred. Ja, ook nog. Maar ik heb geen geld hoor. Hij heeft een boot, dus heb je geen geld. Hij heeft een boot. Als je een boot hebt, heb je Heb je geen geen geld? meer. Nee. Wat is er, een ring op de steek? Ik ging pas die aan de auto naar de garage brengen. Toen zei die garagehouder, kom je nou weer die geld erover brengen? Ja, Wat moet je hebben? geld erover, ja. 10? Nee, een 18 denk ik. 8. Maar eerst even niet allemaal vast, hè? Eerst even allemaal een beetje, hè? De onderste? De onderste. Ja, is goed. Ja. Ja. Ja, mooi. Maar alleen oppassen dat als je gaat stoken, dat je niet je touwtjes doorbrandt, hè? Wat brandt er door? Ja. Nee, joh. Aan even verplaatsen. Gewoon nog. Want als je touwtje die kant op zet, dan... nou ja. Ja, want de bot op je verplaatsen. De havenmeester boos. Ja, maar als je een andere boot hebt, heb je daar geen last van, hoor. Het touwtje misschien wel een hele andere plek. Je had die display hier ook al gedaan, hè? Ja, dat is het enige wat ik in jouw vakantie wel heb gedaan. Ik Ja? heb een plaatje gezaagd. Het is wel tijdelijk, Ja. want ik vind het niet mooi. Nee, maar hij zit er wel. Ja. Wat gaan we nu doen? Deze afzagen. Ja, dat wordt Even op lengte hier. En dan moet hij op lengte gemaakt worden. En dan krulletje aan de bovenkant. En hier komt nog een kous omheen voor Ja, isolatie, ja, hè? er zit nog een kous aan de binnenkant. Ja. Als je je camera er misschien insteekt, dan, Ja, probeer maar. dan zie je hem zitten. Daar ergens. Is het een nylonkous?
En het is... Heb je een nylon kous? Een kous van, weet je. Ja, en er zit ook Ciaratels. Ja, en zo'n streepje aan de achterkant. Kim miste al een kous, maar die zit om die pijp heen. Je hebt ook die pijp en de moest van Fred, en moest de kous mee. Dus ja. Jij zegt een kous, wat is kous? Een kous of een sok? Hier ergens mag moeten zagen. Ja. Misschien ietsje verder, dat hij ietsje mooier Ik weet het niet. Ja, dan moet je even kijken. Als hij hier tegen het hout gaat lopen, is het ook niks. Het is geen hout. Als het wel hout, dan moet hij niet tegenaan. Dan komt een kous omheen weer. Hè? Ja, precies. Dan moet je inderdaad hier afzagen. Maar moet wel vrij van het hout. Zaag halen, zeker weer. Een zaaglood zeker. Ik kan trouwens... Had je een zaag of niet? Ja, die ga ik uit de loods halen. Ben jij ook eentje Maar van ik had, lenen en nooit meer terugbrengen? Dan, zo kom je ongeveer eigen gereedschap. Kijk, daar staat het ongeveer dan. Ik had een... Dat deed bij mijn vader ook altijd. Ik nam alles mee en mijn vader wat moest hebben. Dan zei hij altijd, leg bij jou zeker hè? Ja. Ik zeg, ja, dat leggen we bij mij. Ik zeg, jij bent te oud, je doet toch niks meer. Zeg ik, Hij is wel mooi uitgemeten, Fred. wat is mooi uitgemaakt. Precies niet tegen die span. Ja, dat zei ik tegen Erik, omdat er zo'n ring aan zat. Ik denk, Ik had ja. een tekeningetje ervoor gehouden. Ja? Toen had ik hem pas erin gestopt. Oké. Ah. Oh. Ja. Oh. Oké. Dat was Je niet had op de erover bolle- nagedacht. was niet op de bollefooi. Nee, was niet... Alleen de tekeningetje was zelf plakken. Dat wist je ook niet eigenlijk. Had je ook geen reden in eigenlijk. Maar nu gaan we met z'n allen naar die pijp kijken wanneer dit door midden gaat. Ja, dat gaat vanzelf. Als je de speciale pijp en je kijkt er lang naar, dan splitst die. Maar heb je ook niet zo klein een babyzaagje? Nee, natuurlijk niet. Want dat is zat hè, want je zaagt er zo Babyzaagjes. doorheen. Ja, maar ik heb het echt niet. Ik heb hem mee naar huis genomen. Kijk, we hebben een kleine boot. Alles wat je hier aan boord hebt, dat ligt in de weg. Ja. Dus ik neem al Geen alles mee. Duitsers hebben ook alles thuis. Nou Fred, kunnen we weer een uurtje wachten. We gaan maar weer heen en weer lopen. En die hebt Kijk, hier Nou, doe je? Doei. Ik kan zien dat het een verenigingszaag is. zonder tanden is dat betekent. Ja. Het is net als mijn oma. Het is net getand. Gelijk. Nou, dat is bijna recht. Wat heb je daar een gat? De brandstoftank. Oh, dat is wel mooi. Hier moet nog de kachel moet hier nog op aangesloten worden. Oh, dat is een aanzuig voor zijn gasolie. Voor de gasolie. Oké. Ja. Nee, maar nu kunnen we deze uitlaat tijdelijk even aansluiten, kunnen we die kachel eens even testen. Als je die brandstof erop hebt zitten. Ja, dan Oh, die moet er ook op, de brandstof. moet hem elektrisch ook nog even aansluiten, maar dat kan. Ja, dan kunnen we eerst even testen of Dat het kan. werkt allemaal voordat we verder gaan. Anders heb je hem daar helemaal ingebouwd, moet hij terug naar de fabriek. Sowieso niet aan het Dat heb ik met mijn koelkast gehad. Die was helemaal ingebouwd op mijn koelkast. Ik zet hem aan en hij bromde, maar hij koelde alleen niet. Hij moest er helemaal weer uit. Ja. Nou, hier staat de kachel hè. Die hebben we vorige keer helemaal in elkaar gezet. De uitlaat zit er al op. Ja, ik weet niet of je aan de onderkant van die plank kan komen met je camera. Je ziet onder die plank nog, die uitlaat. Helemaal eronder zit hij dan. En ik heb ook de afwatering op de uitlaat aangesloten voor de condensafwatering. Die zit er ook op aangesloten. Je tank zit dan, je hebt voordeel. Zie je tank hoger als je pompje of lager? Ja, maar het pompje zuigt het gewoon aan, Fred. Ja, maar dat pompje, die pompjes die... Dat is een slang. Weet je wat dat pompje doet, Erik? Ja, zuigen. Nee, die doet van die... Als je hem aanzet, als die kachel opstart, dan geeft hij van die tikjes, hoor je. Ja, tikken, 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 tikken. Maar ik heb het toen met een stroomdraadje gedaan, Ja. zelf erop gehouden en elke keer tik, tik, tik. Anders kreeg hij dat dingetje niet vol. Zou ik zeggen? Oh. Bij 26 keer aan het opstarten, die accu, die kachel, ja. die doet het niet dan. Nou, valt mee denk Die ik. moet op een soort, geen lucht in dat Maar je leidingje hebt zit. natuurlijk zo'n Russische planner. Ja, een Rus. Ja. Maar die plant ook alles. Maar ik heb ook een wat langere slang dan zitten natuurlijk. Hoe korter, hoe... Oh, maar je hebt een slangetje al liggen daar? Ja, Dus je kan hem ik heb aansluiten? hier een slangklemmetje, maar die mag ik niet gebruiken. Nee, die mag je niet gebruiken. Victor, dat is niet goed. Dan weet je wat het is, Erik? Ik zou een ronde gebruiken. Er komt geen diesel in die slang. Nee, maar je mag er even aan zuigen. Nee. Hij zuigt hem, maar hij zuigt hem hierboven uit de tank. Ja. En dan krijg hij, voordat dit slangetje vol zit, Ja. is je kachel ongeveer denk ik wel een 30 keer opgestart. Ah, oké. Voor je daar diesel krijgt. Je zou eigenlijk hier diesel in moeten zien te krijgen in Ja. het slangetje. Maar dat Nou, ik kan ook gewoon even erin pissen. nou, dat kan. Ja, nou doe maar. Pis jij diesel dan? Dan pis mijn tank even vol. Man. Nou ja, wij Je hebt niks om daar diesel in te krijgen denk we ik. hebben het altijd wel gezellig met elkaar, hè? Ja, zeker.
Ik, Het was wel een beetje jammer dat je met vakantie was. Nou, Fred, wat ik net al zei, Victor, Fred wij zijn met vakantie geweest. En Fred heeft boodschappen neergelegd, maar je hebt ook gelijk de koelkast volgelegd met bruine... Met bruin fruit. Leffe bruin. Ja. Dus als we hier klaar zijn, kunnen we bij ons weer... Aan bier? Ja. Nou, lijkt me goed. Maar heb je al gezien wat daar op het achterdek staat? Waarom? Ook bruin bier zeker. Ja, maar dat hebben we nou niet nodig. Joh. Oh, kijk eens even. 2 kratten staan er zelfs. Oh. Daar gaat hij gelijk staan. Ga kijken. Oh, kijk. Hij is al voorbereid. Nou, plangetje erop. Kijk, een mooi klemmetje erbij. Dat is de goeie. Ik zou bijna die andere klemmetjes ook nog even vervangen. Dan heb ik van Erik geleerd dat je daar een dopje 7 op moet zetten. Ja, dat is draai dol. Maar ik weet niet of dat 7 is, hè? Ik denk dat het 5 is. 7. Is het 7, ja? Ja. Dat kan. Ja. En dan moet je even zuigen aan de andere kant van het plangetje, dat er een beetje diesel in komt. Ik ga helemaal niks meer zuigen. Dat zit erin. Nou, mooi. Plangetje erop. Het luikje dicht. Ja, had je al stroom op die kachel staan dan al? Dan? Nee, nee. Nee, we gaan er nu stroom op zetten, Fred. Want daarom ben jij hier. Jij bent een elektricien, toch? Ja, Victor, die heb hier al zoveel ingegooid, die boot. Die hoef je niks meer wijs te maken, denk ik. Ja, Dat maar gebeurt niet. Nee. Victor is wel met inbouwen een perfectionist. Dat zie je ook, hè? Dat is allemaal netjes. Ja. Ik heb alleen een vraagje, Victor. Ja. Ik zie allemaal kabels, hè? Maar voor jouw verlichting en zo. Zijn die kabels allemaal net zo lang? Of, Welke kabels bedoel je? Nou ja, jouw accu doorluskabels moeten allemaal net zo lang zijn als de andere, hè? In principe zijn ze net zo lang. Nee, dan is het goed, hè? Zorg altijd dat die kabels net zo lang zijn, hè? Van de doorlus. Alleen ze zijn niet goed doorgelust en daar ga ik nog wel wat aan doen. Oh. Want wat je nu hebt, is dat dit eigenlijk de 2 accu's zijn waar alles van verbruikt wordt. En deze staan daar los bij en dan weer los bij. Oh, En ik heb gehoord dat ze gekruist moeten zitten. oké. Omdat ze dan het meest optimale gebruiken. Want je hebt 3 lichtaccu's. We hebben 3 lichtaccu's en 1 startaccu. Oké. er Want zit normaal is het toch altijd een even En dat aantal? maakt niet uit of ze gekruist zitten, hoor. Hoe bedoel je gekruist? Gewoon als alle de plussen aan elkaar zitten, alle min aan elkaar, heb je 1 pakket krijg je dan. Ja, maar ik En heb wat wel wil je gehoord dat kruisen je dan? zeg maar dan hier je plus moet halen. En even de laatste aan de andere kant de min. Omdat ze nu echt maar los erbij hangen, die 2. Dat ze daar dan min. Ze zitten aan elkaar, de minnen zitten aan elkaar allemaal en de plussen zitten allemaal aan elkaar, toch? Ja, maar nou, dan toch- is het 1 pakket. Maar toch, als je daarop gaat googlen, wordt er gezegd, geadviseerd om altijd voor de laatste accu dan weer de min te nemen, omdat ze dan Nee, wat meer. ik zie dat, nee. Ik geloof niet dat ik zie dat. Wij hebben wel het probleem dat we elke 3 jaar een nieuw accupakket vastzitten. Ja. En ik heb in 8 jaar tijd tot 3 keer de accu's vervangen. Ja, maar dat geeft wel niet. Maar het moet wel. Deze zijn van mei Maar dan 25. kan jij Kok toch een beetje sponsoren? Je hebt wel Ja, maar gelijk. Kok sponsort ons nooit. Wij Kok wel. Dan weet je wat wel. Dat is wel zo. Je moet wel altijd gelijkwaardige accu's hebben. Ja. Je moet er niet. Je hebt er nou 3 staan. Ja, Als ze vervangen worden, moeten ze alle 3, niet alle 1. 3. Nee, alle 3. En allemaal dezelfde dan. Ja. Nee, want eentje was er nog goed. Die heb ik eruit gehaald. Die heb ik nog ergens anders staan. Ja. En ik heb hier in Maar, mei als je, een set met- van 3 ingezet. Als je met 12 volt alle plussen aan elkaar en alle minnen aan elkaar, dan heb je gewoon, als je zeg maar 200 ampère hebt, is gewoon 3 keer 200 set heb je dan eigenlijk dan. Ja, ze hebben mij En 24 volt is anders natuurlijk. Gekruist moet doen, Gekruist. omdat dat dan... Nou, vraag even een oproepje. Ja, Ja, dat is weet goed je het? vragen. Zet het Ja. in de comments. En hoe komt het dat wij elke 3 jaar een nieuw pakket accu's zitten? Dan heb ik ook nog even een opmerking daarover. 'Swinters laat je hem continu op 100% staan. Ja. En dat is heel slecht. Als jij aan boord bent, moet je gelijk die stekker eruit trekken, want je accu's gaan lui worden. Snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap wat je bedoelt. Dus elke keer als jij aan boord bent, trek je de stekker eruit. En dan doe je zoveel mogelijk vermogen aan dat ze toch even naar de 60% leeg gaan. En dan weer opladen en dat doe je gewoon elke maand. En dan worden je accu's niet lui. Wat je nu doet is gewoon, je laat ze gewoon 6 maanden 100% staan. En dat is heel slecht voor die accu's. Ik denk dat ze in de winterslaap zitten, die accu's dan. Ja, wij ook. We hebben Nee, wel maar recent, dat is... de dat is echt accuschijven waar. losgetrokken van de startaccu. Dat hebben we dan wel gedaan. Ja, nou, Ja. ja, Nee, maar- hè? Dus die accu staat eigenlijk helemaal afgekoppeld van het andere pakket.
Alle accu's hebben ook een zelfontlading. Hè? Een accu die 100% wegzet, Ja. is niet na een maand nog 100%. Nee, maar je moet ze wel in leven houden. Dus je moet ze gewoon, 's winters moet je gewoon tot 60% ook even 1 keer per maand doen. En dat is de oorzaak dat jij elke 3 jaar nieuwe accu's nodig hebt. Want ik ben gisteren aan boord gekomen. En vanmorgen schijnt het zonnetje. En ik heb gelijk mijn accu's uitgegooid, mijn omvormer uitgegooid. Nee, ik heb gelijk mijn oplader uitgegooid. En ik laat hem nu leeg trekken tot 60% en dan doe ik eigenlijk de hele winter door. En dan doe ik ze weer bijladen, want dan blijven je accu's in topvorm. Anders gaan ze slapen. Ja, dan moeten we toch ons een keer wat aan gaan doen inderdaad. En we hebben natuurlijk ook gewoon zonnepanelen. Ja? Ja. En ik heb ook het idee dat die niet in de zomer optimaal bijladen. Alleen ook dat is nog een project om dat eens een keer helemaal uit te zoeken. Ja. Nou ja, je hebt hier de elektricien aan, die weet het allemaal hoor. Oh, dit is wel expert zonnepanelen. Nou, we hebben bij Fred die zonnepanelen geïnstalleerd, maar dat werkt top hè? Ja, ze werken goed, ja. Ja. Ze laaien max 10 ampère, dus. En, En 24 volt, max. Ja. Maar dat moet je een lege accu's hebben. en voor een klein prijsje bij de TEMU. Met de TMU. Ja, ik heb toch een 3,1 ampère opladen nu. Zonnepanelen. Ja. Hoeveel oplading heb je nu? 3,5. Nee? Nee, nu 1,2. 1,2 ampère oplading van de zonnepanelen. 3,3 ampère zelfs. Nou, kijk. Ja, het zonnetje gaat naar schijnen, Ja. het gaat naar 4. Hoe zit dat paneeltje Mooi. erin, Victor? Zit dat zo los of zit er een schroef eruit? Wat? En dan, zo'n paneeltje heb ik niet, dan haal ik hem er hier uit en dan heb ik zo'n Ja, maar paneeltje. het nadeel, dit is alleen maar het schermpje. Ja, er zit nog wat bij. En Unity eronder zit, die heb ik heel goed vastgeschroefd. Ja, dit is een shunt. Het is alleen met schermpje. Ja, ja, hebben wij nou. Ja, de shunt zit daar onder. Ja. Ja, de shuntjes zitten bij de accu's. Maar je hebt ook Ja, die zit, die Serbo van Victron. Dat is helemaal Ericsson merk, ik weet het. Maar... Ja. Oh ja, het is niet verkeerd. Ik zeg niks. Nee, anders krijg je dadelijk een laster. En wat gaan we nu doen? De gasolie zit erop, de diesel. zit erop. Dus we gaan nu de uitlaat erop zetten of elektrisch. Ja, de uitlaat aansluiten sowieso. Ja. Je kan hem er even zo opduiken. Als je wil starten, dan kan je wel proberen even. Ja, zetten we hem erop. Dan gaan we even kijken of hij het doet. Want we zijn nog lang niet klaar, hè? Maar we moeten ook alle luchtslangen nog aanleggen. Ja, dat is nog project 2. Dat wordt het volgende deel. Dat doen we volgende week. Ik mis hier nog een slangetje. Zie je dat ook, Erik? Wat slangetje. Ja, daar Dat moet je eigenlijk onder in de kart dat houden. moet je eigenlijk onderin Als leggen. je een Ja. kokende motor krijgt, als hij daar staat spuiten. En mijn motor klopt nooit. Nee, hier had eigenlijk een slangetje op naar Als hij beneden. te warm zou worden, dan gaat hij daar spuiten. Ja, klopt. Bij een auto is het ook altijd een slangetje naar onderin. Ik heb er ook een slangetje, maar hij zat er ook niet op. Je hebt hem te kort afgezaagd, Fred. Grapje. Dat is te lang, denk ik nog. Ik zit de binnenkant van zijn oor te filmen, Erik. Die zit erop. Dat is even tijdelijk, hè? En daarna komt er nog isolatiekous mee. Ja. Ik heb hier nog een pompje zitten. Wat heb jij? Ik heb daar nog een brandstofpompje liggen. Ja. Zitten. Ja. Dat is voor jou nog een bekend pompje. Oh, van de broodzeemotor zeker. Deze. Ja, die komt uit een zwarte sloep. Nou ja, jij had elke keer problemen, hè? Dat jouw motor onderweg stilviel met lucht. Dan heb ik jou geadviseerd om daar een voordrukpompje op te zetten. Ja, klopt. En nu is hij dit seizoen niet met stilvallen. Nee, we hebben dit seizoen niet gevaren, dus dat is niet... Nou, volgens mij ben je wel wezen varen. Ja, dat klopt. Dat klopt. Maar hij is niet meer stilgevallen. Hij is niet stilgevallen dit Dus. seizoen. Zeker niet. Dat was een goede tip. Ja. Tip van een goede kennis. De officiële, originele brandstofpomp, die doet het niet goed dan. Je zit, ja, dus Ja. Die zit op jouw, op je ding. Ja, of er zit ergens lucht in. Ja. Dat er ergens valse lucht zuigt. Ja. Oké, wat gaan we nu doen? Elektrisch? Stroom. Elektrisch. Hij moet even een plusje hebben, denk ik. Ergens. Oh, kijk. Komen we dan. En een minnetje zie ik nog. Dus ik zie dat er een lijntje Even erop een zitten. minnetje. Ja, de zekeringen zijn dat van die kachel. Oh, dat 2 is zekeringen. 2 zekeringen. Ja, van die kachel. Ja. Dat staat er bij mij ook aan. Alleen ik had de fout gemaakt om alvast dit aan te sluiten. Ja, En daarna moest ik hem eigenlijk nog naar de groepenkast doorvoeren. ja.
En nou zit dit erop. Oh. Dat was een beetje dom. Dus ik moet even ik heb zo'n sleuteltje op de zaak. Ja. En dan kan je die pennetjes weer uit het stekkerblokje halen. Oké. Maar ik kan hem maar even tijdelijk Dat is aansluiten. niet echt slim dan, hè? Nee, soms maak je ook wel zo'n fout. Nog even gat boren dat het hele complete spul nog over kan. We hebben hier van die grote gaten worden. Of die zekeringetjes gewoon in je zekeringenpakketje ergens anders zetten natuurlijk. En wat is dit voor een aansluiting in de Victor? Oh, die er nog al zit. Of moet er nog ingestoken worden? Dit is een service aansluiting voor als de computer eraan willen hangen. Oké. Voor die kachel uit te lezen. Kan de leverancier die kan zijn computer eruit aanhangen, dan kan het kapje eraf. Ja, dat zie je wel. Een soort kanbus, weet ik veel. Kun je op de uur aflezen. Ja. Nou, we hebben hem even tijdelijk aangesloten. Even op de zekeringkast. En nu gaan we even kijken of de pomp zou de pomp iemand werkt. tikken, ja. We hebben natuurlijk een opstartcyclus, denk ik. Ja. Ja, dan pompt de diesel nu. Ik zie hem stromen. Zie je diesel stromen? Ja. Pompje gaat tikken. Ja. Zegt iets in het display? Nee, nog niet. Nee, zegt hij niks? Nee, hij zegt niks. Nee, maar als er een rood lampje zou gaan knippen, maar hij gaat een rood lampje knipperen, dan is... Staat het niet hallo Fred? Nee, het staat er niet. Er staat, hey Victor, bekijk het even. Laat jij wel lekker in de kou zitten. Nou, hij zal het opstarten. Nou, hij brandt, je hoort het. Hij start op. Je hoort hem draaien nu, hè. Verwarmen 19 graden geeft hij nu al. Oké. Dat is goed. Alles staat stil en geen storingen en dus. Ja, mooi. Dus hij doet het. Dan hebben we de eerste opstart gehad, hè? Ja, uit. Dan gaat hij uit. Laat het afbouwen, ja. Ja. Dan gaat hij uit. Nou, mooi. Dan is de test is goed. Nou, hij draait koffie. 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 En dan gaan we nu even elektrisch aansluiten. Netjes. Ja, hij blaast nog warme lucht nu. Ja, hij is nog even aan het nablazen. Even koffie en dan gaan we even verder kijken. Dit wordt dan de aanzuig. Nee, de uitblaas. Oh, de uitblaas. Ja, en de aanzuig hetzelfde materiaal. Dus deze gaat door het gat naar de woonkamer toe. Ja. Maar er moet ook een theestuk tussen, toch? Ja, uiteindelijk wel, maar die kunnen we er ook later tussen zetten. Ah, oké. Zo. Oké, die zit gelijk naar de woonkamer dan. Ja, die komt ook nog de trap hieruit. Ja. Dat was ook al het voldoende, we hadden alleen de slaapkamer opgekant. Ja. Daar hadden we al een elektra-kachel voorbij. Maar we willen nu ook een slang naar Naar daar, ja. naar daarheen En trekken. daar is nog niet helemaal duidelijk waar we het gaan doen. Ik heb wel zoiets, laten we eerst even deze doen. Ja. En dan de andere kant, dat is een optie, maar dan kan je ook een week later doen. Wat denken jullie? Ja, ik denk dat hij wel goed is. Met die grote zaag. Ja, dat is wel goed zo. Dus het wordt niet Telefoon. Nou, Victor zet even de slang erop. Goed. Ja, gaat goed. Ik kan er ruim bij, dus dat... De aanzuiger. Die Fred die blijft aan de gang, hè? Nou, heb ik aan het begin van de dag een kwartje ingegooid. maar het kwartje is blijven hangen. Geef maar dat dingetje mee. Nee, geef dat dingetje mee even, dan doe ik nog eens voordraaien voor jou. Doe jij me Ik voordraaien? begrijp wat ik bedoel. Ja, nee joh, hij gaat gewoon liggen. Dan gaat hij naar alle kanten. Hey Fred, Ja? als je nou kleine Mitsubishi's wil, Kleine Mitsubishi's. ja, hij is dat ding aan het aanhouden hier zo. Ja, dat maakt niet uit. Hij is die Mitsubishi aan het Aan het aanhouden.
Je hebt ook allemaal achterkaartjes voor Maar de het rest is van de dus veld. ook dat jij deze Mitsubishi ook hebt, hè Erik? Alleen bij jou is de generator. Ja, ik heb Bij dezelfde. mij is mijn hoofdmotor. Ja. Nou, als je het nou... Alles is aangesloten, dan kun je die deksel er weer voor. Ja. Het liefst blijft die deksel nog 40 jaar erop. Ja. Picobello. Het kastje zit ervoor. Hij zit helemaal dicht. Wat zei je, Fred? Picobello? Picobello BV, hè? Die ken je toch? Ja. Je kent die loodgieters toch? Van Picobello. Ja, kijk even op YouTube. Picobello BV. Picobello BV. Ik zal de link er even onder zetten. Ja. Even voelen we zitten dingen. Nou, hier gaat hij zuigen. Ja, hier zat hij al te blazen. Hier zuigt hij de lucht vandaan. En dan bij Fred onder staat hij te blazen. Ja. En dan wordt hij ook warm dan? Nog niet. Ja, dat duurt eventjes. Dan zitten we er gelijk even alles netjes tijrippen. Oh, lekker warm pijpje. Ja, wordt hij warm? Warm pijpen, ja. Oké. Even voelen. Ja, wordt hier lekker warm. Ja, wordt daar lekker warm. Nou, hij doet het voorlopig. Ja, voorlopig. We moeten alleen nog even naar de slaapkamer. Ja, we gaan nog even, maar dat wordt de volgende. Ja, hier ligt er een stuk Vervolg. voorbereiding. En dan gaan we vandaag gaan we er maar mee stoppen. Vind je niet, Fred? Ja. We hebben al zoveel gedaan. Hè? We hebben al heel veel gekeken. Ja. Maar wat gaan we eten dan? Ja, dat weet ik niet. We hebben in ieder geval drank. We hebben hier veel drank. Misschien maar even een blauw poortje doen of zo. Het is 5:30. En een biertje en 2 boterhammen. Ik weet het niet, we gaan het zien. Nou, later. Doei.